Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Omdat Romke mij zijn poortje tussen de door komt, maar we naar de beste dokter. Maar daar gaat het vet niet. Zo maar. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Naar de beste dokter. Klinkt het in de stritten. Wat jij ik nou, Tomke? Wat een gek lood. Oh, Mr. Shen. Een grote vrachtwagen in de stritten. Wat maakt hier? Het is de vrachtwagen van een meubelzaak. Ah, wat zou er hier zitten? Ja, nieuwe stoelen of tafels of een bank. Ik weet het net. Je moet maar eens zien wat eruit komt. Brengen ze dat bij u, Cornelia? Nee, ik heb niet besteld. Zo, hij bleef een eindje verderop staan. Zullen we erin, Romke? Ja, leuk. Tomke draaft gauw naar boeten. Hij liet het door van Romke iepen staan. Maar boeten waait de hudde wien. En de wien die blaast in de doorrongen. Oeh. De door gaat al wat dicht, maar Romke maakt er nog los. Als de door mij een klap dichtvalt, zit Romke zijn poortje ertussen. Hij kan net meer op zijn achterste poortje staan. Romke valt op een groen. Romke, kom nou, we bloest. Maar dan zit Romke op een groen lezen. Wat doe je nou? We zijn toch bij de vrachtwagen, Sjen? Ik kan niet meer rennen. Die pootje doet zo zeer. Oh, er komt bloed uit. Cornelia! Cornelia, kom gauw. Romke had bloed. Cornelia jet Tomke roppen. Huh? Ze komt dadelijk naar boetenta. Oh, arme Romke. Als die poortje tussen kunnen doorgaan. Kist er nog wel op steen? Cornelia tilt Romke voorzichtig op. Oh, dit liep het net zo best. Ik zal de beste dokter bellen. Cornelia leidt Romke weer op een groendel en ze gaat in de huis. Al gauw komt ze mij de jas om. Waarom? We moeten dadelijk komen, zei de beste dokter. Maar hoe met Romke daar dan in? Hij kan hem eens niet rennen. Ik zal hem dragen. Neem Tommy tas mij, Tomke. Ja. Bij de beste dokter moet ze eerst in de wachtkamer wachten. Even geduld, Romke en Tomke. De beste dokter helpt u sabbel op. Cornelia zet Romke op de vlierdel. Oh, wat shotte triest. Er komt nog iemand binnen. Een vrouw, ze draagt een korken. Er leidt een poes in te sliepen. Koeien. Een koeien. Hoi. Misschien met die pootje wel in het kleeps, Romke. Dat heb ik alles aan. Ja, en dan moet ik in een rolstoel, hè, Tomke. En dan moet ook mij trouwen. Of ik moet naar het ziekenhuis op een bed sliepen. En dan krijg ik cadeautjes. Nou, dat weet ik net. En van die rolstoel weet ik net. Ja, hè, Cornelia. En als ik net meer redden kan, dan moet ik... Maar verder komt er net. Want de door gaat hier en er komt een man met een hele grutte hoen in. Stil, Wodan! Stil! Wodan af! Vooruit! Lig! Lig! Vooruit, Wodan! Maar Wodan wordt net stil. Hij staat lood in de wachtkamer te blaffen en de poes in het korken schrikt ervan. Ze wordt bang en ze springt uit het korken. Ze draaft naar Romke en bromt en blaast. Hé, stomme kot, keer mij! Romke wordt leuk op de poes. Hij wil haar voortjaaien. Hij gaat toen heen en rent naar haar taal. Hé, voortkat! Hoepelian! Hé, de kat jouwt Romke een klauw door de neus en dan draaft ze voort. Stomme kat! Ik zal die pakken!
blaft achter de poes aan. Onder de bank terug, om de voeten van de mensen heen. Romke die poot! Maar Romke jet het net. Wodan blaft, Romke blaft, poes jankt. Het is eerst in het leven. Toch kiet het door hier. De beste dokter. Wat is dit hier? Cornelia, Tomke, de vrouw van de poes en de baas van Wodan beginnen al je tangeliek te praten. Die komt hier maar die hond. Ik versteer er niet van. Waar is onze beurt? Een vij. Ze gaan met de beste dokter naar een kjemmerke. Nou, vertel eens. Wat is er met Romke? Oh, hij had de poort tussen doorgegaan en hij kon net meer rennen. Maar ik denk dat het alweer roer is. De beste dokter beschot de poort. Alleen een zeer plakje. Meer net. Ik zal er een pleister op plakken. Maar ik wil een pleister, dokter. Hoe dat zo? Hast u ook een zeer plak? Nee, maar dan kan ik die op die snuit van die grote hond plakken. Dan meestal wel een hele grote pleister hebben. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Roosje. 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 Dat is nou ietsje harder. Roosje. Dat heb ik toch al gezegd. Roosje. Eén, twee, drie. Bas en Wietske hebben Roesje. Roesje om een fietske. Bas wordt erop rijden, maar het fietske is van Wietske. Ja. Ja! Marieke is joort heel zielig. Ze goelt een beetje, want haar vogeltje is deergien. Dan bedenkt Pier wat om haar te helpen. Oh! Ah, Romke. Huh. Pier en Mariekes jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze het gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Begrafenis. Hoi Marieke. Oh, wat is er met jij? Mas goelen. Wie Piet is deer? Piet, ding kanarie? Kun je dat nou? Weet ik net. Hij lijkt samen deer in de kooi van een beetje. Maar de poort is omheen. Wie is ziek? Nee, dat dacht ik net. Justus zit er nog gewoon te jongen en hij eet en hij dronk goed. En nou is er niet een deer. Goh. Wat jammer nou. Rottig van die. Ja, En wat nou? dus men wil hem in Jiske vet gooien. Maar dat wil ik net. Wat was het dan? Oh, ik wil hem begraven. Wil je me helpen? Ja, verzels. Nou dadelijk? Ja, ik haal een mooi plakje uitzocht. Goed. Ik kom erom.
Even later graven de band bij Marieke achter in de tuin een gat onder een mooie rozenstruik. Zo, klaar. Nou kan de begrafenis beginnen. Begrafenis? Ja, we kunnen er net samen ingooien. Dat vind ik net mooi. Hij maakt hij zek in een kistje. Hast je net een kistje? Nee. Of... Wacht eens. Bij is mij in de galerie zit wel een kistje. Zullen wij dat hebben? Ja, dat weet ik net. Dus mij is net thuis. Maar ik denk het wel. Ik zou net weten wat ze mij dat kistje maakt. Er zit wel wat in zitten of zo. Kom maar mij. Kunnen we hem de daalkiem lezen? Hast je een pen en papier voor mij? Wat wil staan? Een gedichtmeidje. Bij een begrafenis jet een gedicht, vind ik. Wilst Marieke het kistje uit de galerie helpt, zit Pier al te dichtjen. Tje. Oh ja, dat is krek goed. Wat een mooi kistje. En wat zit erin? Boomwol neemt dus met hem dat. Dat broekt ze om beelden mee in te pakken. Krijgt strieën. Ja, maar dan wat steviger. Ik had er maar in zitten litten. Dan lijkt het lekker zacht. Waar ridder? Ja, Piet. die lijkt nog in de kooi. Ik zal hem pakken. Oh, wat ziet er nog mooi uit. Is er al stief? Hij viel heel zacht en heel licht. Nou, lieve schat. Kist je mooi lezen. Zo, maar lekker sliepen. Zal ik de kist dragen? En daar sto dan achter mijn oor inst? Eerste keer om het huis heen en dan naar het graf, ja? Goed. In een liedse optocht van 2 personen brengen ze Piet naar zijn laatste restplak. Als ze het kistje bij het gat del zetten, helpt Pier het gedicht uit de boezem. Een gedicht. Voor Piet. Die hier ligt. Versteet hij wel Nederlands? Hij is dier. Oh ja. Lieve Piet. Wij hebben veel verdriet. Omdat je bent doodgegaan. Maar wat doen we eraan? Je woonde in een kooi. Dat was niet zo mooi. Maar je had een goed leventje. Ook al duurde het maar eventje. Je kunt u niet meer zingen. Of andere dingen. Jouw liedje is nu uit en laat anderen nu maar fluiten. Lieve Piet, wij vergeten je niet. Oh, mooi, hé. En wat doen we nou? Begraven. Zonder roer. Dat wil ik net zien. Doe dat maar. Goed. Meid je dood dan maar een kruis voor op het graf. Als Pier het gat dichtmaken had, luidde er nog wat stenen op als versiering. Hij is nog maar krekkleer, of daar komt Marieke al aan met een mooi houten kruis. Wat hast er op skreun? Hier ligt Piet, zoals je ziet. Maar dat klopt het net. Hoe zou net? Nou, zoals je ziet. Maar dan zocht hem om eens net. Oh nee. Maar dan verhoor ik het wel. Wacht je maar. Zo, nou klopt het wel. Hier ligt Piet, zoals je niet ziet. Oké, dat is beter. Hé, is met me zeker weer thuis. Zie maar. Ze is in de galerie mijn klant. Oh, ze komt me poeten. Ah, Marieke, daar bist. Ja, ik hier om die zocht. Oh, sis, hast door dat kistje, ik jongen, dat in de galerie stier, maar die boomwol erin. Ik zoek dat beeldje van meneer de Jong erin van en ook kan ik er niet in dat kistje net meer vinden, maar hast het, ik jongen? Ja? Oh, nou, gelukkig, ik wie al bang dat ik het kwijt wie. Wij had broekt. Broekt? Maar Famke, waarvoor? Voor de begrafenis. Voor de begrafenis? Maar
Ja, voor een begrafenis van Piet. Het spijt me. Oh, lieve. Ach, Famke toch. Nou, dat is me echt wat. Ja, maar hoe moet dat nou maar, dat beeldje van meneer de Jong? Wat is het voor beeldje? Ja, ach, het is een beeldje van een vis. Nou ja, ons maakt er maar een oud krant omheen. Staat tot de visboerentek. Sorry. Kom je hem dadelijk nog even in de huis? Dan krijg je hem nog een kopje thee, maar een stukje cake. Want ja, dat jet zou nou een begrafenis. Oh? Ja. Hoi! Ja. De roente. De roente. Dat kan ik niet zeggen. De roente. Mijn mooiste roente, een roente van Ben. Wij springen en doosje, maar het usje zin. Ja. Mastusjeresjen, wij maatje een roente, wij maatje een roente. Mastusjeresjen, wij maatje een roente van Ben. Wij springen, wij douchen, een roente van Ben. Wij maatje een roente, mastusjeresjen. Mastusjeresjen, wij maatje een roente, wij maatje een roente. Mastusjeresjen, wij maatje een roente van Ben. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer.